Het is maar rustig aan, hè? Ja. Ik heb Bram al bij je. Oh, ja. Ja, Bram jongen, maar Oele. Jongen. Goeiedag. Jongen, hey, ik zat hem in het mondje te zoeken naar Eamel. Maar komt ik even daar? Ja, ik ken wel even. Ben ze daar wel BBM gecertificeerd? Zeker. Oké, dan kom ik wel even. Ja, jongen, dat zo. Bier, Beerenburg en Monstershot. Als dat net in huis was, dan geven we vol. Het is het kiele, het bruine en het groene goud. Bier, Beerenburg en Monstershot. Bier, Beerenburg en Monstershot. Als dat net in huis was, dan geven we vol. Het is het kiele, het bruine en het groene goud. Bier, Beerenburg en Monstershot. Domino in, alle de geel, bruin als green. Hey, schat, domino wat. Bier, Beerenburg en Monstershot. Bier, Beerenburg en Monstershot. Als dat net in huis was, dan geven we vol. Het is de kiele, het bruine en het groene goud. Bier, Beerenburg en Monstershot. Bier, Beerenburg en Monstershot. Als dat net in huis was, dan geven we vol. Het is de kiele, het bruine en het groene goud. Bier, Beerenburg en Monstershot. Hey jong, nergens net om, maar die BBM slaat in als een bom. Hey, zeer is gecertificeerd. BBM, dat is net verkeerd.